Verraad, dan hebben jullie er 60.000 boa's bij. Dat moet toch ook fijn zijn om de boel in de parken wat rustiger te houden? Ja, maar het verschil is wel dat we die eerst op cursussen sturen en dan ook bewust legaal iets laten doen. Nee, kijk, ik snap het pleidooi, maar illegaal kan natuurlijk niks gebeuren dinsdag of welke dag dan ook. Hoewel ik op zich wel met heel veel collega's eens ben en ook met de horeca dat het openen van terrassen zou passen in een strategie waarbij je zegt dat je in ieder geval buiten activiteiten moet laten toestaan. Of dan sporten in het openbaar is of iets cultureels. Mm. Dan zou dat natuurlijk een passen, maar wel op de juiste manier. Hè? Ja. Dus niet iets gaan doen waar we later spijt van hebben. En vooral ook de horeca zelf. Want ik denk dat een heleboel krediet gaat schelen. Ook bij degenen die bij de overheid graag met jullie meedenken. Toch hebben collega's van u zich al uitgesproken. Collega's uit onder meer Breda. Van ja, dit is gewoon niet meer houdbaar. Er moet iets gebeuren. Ziet u dat ook in Nijmegen? Ja, ik zie zeker dat we met de lente op komst, het betere weer, het langere licht ook, hè, dat mensen meer naar buiten willen komen. Nou, dat hebben we gezien ook bij mij in de stad. Overigens, ik heb geen collega gehoord die zegt, laten we het maar op een illegale manier doen. Ik bedoel, iedereen heeft zich duidelijk uitgesproken. Dat kan natuurlijk niet. Maar dat je stappen moet gaan zetten, ook als kabinet, om rekening te houden, niet alleen maar met de gezondheidscrisis, maar ook met de economische en een sociaal-maatschappelijke crisis. We hebben eigenlijk drie crisis in één op dit moment. Dat is voor mij ook wel zonneklaar. Ja, maar betekent dat dan dat u zegt dat illegaal kan het niet? Oké, maar bent u dan bereid om zeg maar, de druk op het kabinet een beetje op te voeren? Van het is gewoon niet meer houdbaar, dus we willen het niet illegaal, dan moet het maar legaal? Nou, dat de druk opvoeren zou ik het niet willen noemen, maar we hebben van de week, nog vorige week, het kabinet voorgehouden dat het ons betreft je echt wat meer oog nu moet gaan hebben voor die sociaal, maatschappelijke en die economische kanten van de crisis. Dat daarin ook past dat je stap voor stap, hè, als het ook kan, denk met name aan de stand van de vaccinatie, denk heel bepalend, wat zaken er moeten openen, in letterlijk en figuurlijk zin. En te beginnen wat meer buiten, waar het ook het meest veilig kan. Maar wel geleidelijk en natuurlijk goed gereguleerd. En nou ja, ik vertrouw er eerlijk gezegd wel op dat we daar de komende weken ook de beweging in zullen zien. Het kabinet ziet zelf natuurlijk ook wel dat je na 11 maanden met een lange winter, een gesloten winter achter de rug, ja, niet in dezelfde situatie zit als in maart of april vorig jaar. Toen het allemaal vers was en iedereen de schrik er goed van in had. Die beelden van vandaag, die hadden we vorig jaar, die heftigheid niet. Ja.